Hey, leuk dat je kijkt naar deze video van HAVO Wiskunde B, hoofdstuk 6, de afgeleide functie. Ik wil beginnen met het differentiequotiënt. Het woord differentiequotiënt kun je ontleden. Er zitten twee woorden in, differentie en quotiënt. Differentie heeft iets te maken met verschil en een quotiënt is een deling, dus een deling van verschillen. Straks komt hij terug. Voor het differentiequotiënt kun je meerdere namen of methoden bedenken die het beschrijven. Ga uit van twee punten op een grafiek, punt A en punt B. Dan vind je het differentiequotiënt als de gemiddelde verandering van y op dat interval xA, xB. En daar bedoelen we mee, als je de x-waarde van punt A hebt en de x-waarde van punt B, er zit bijvoorbeeld 4 tussen, bijvoorbeeld 4 uur. En je ziet dat de y dan toeneemt, bijvoorbeeld 20 kilometer. Dan is dat 20 kilometer in 4 uur. Dat is de gemiddelde verandering. 20 gedeeld door 4 is dus 5. De richtingscoëfficiënt van de lijn, dat is een andere manier om het differentiequotiënt te beschrijven. Het lijnstukje wat je tekent van A naar B. En als je daar de richtingscoëfficiënt van bepaalt, dan is dat eigenlijk hetzelfde als het differentiequotiënt. Ik zei net al, differentiequotiënt is letterlijk deling van verschillen. En dat zie je hier, delta i gedeeld door delta x. Dat is het verschil in i gedeeld door het verschil in x. Dus de y-waarde van punt B min de y-waarde van punt A gedeeld door de x-waarde van punt B min de x-waarde van punt A. En bij een functie, dan vind je dat door a en b in te vullen in de functie. En dan doe je eerst punt b ingevuld. En je haalt dan punt a ingevuld ervan af. En je deelt door b min a. Het differentiequotiënt is de gemiddelde verandering tussen twee punten. Liggen die punten nou heel dicht bij elkaar, dan krijg je een heel klein interval. Hè, bijvoorbeeld van een duizendste. Dus je gaat bijvoorbeeld kijken bij 5 en bij 5,001. Nou, wat er dan gebeurt is dat je een benadering krijgt van de snelheid in dat punt. Dus dan heb je niet meer over de gemiddelde verandering, maar de snelheid waarmee je grafiek toeneemt. Dus een gemiddelde verandering gaat over een langer traject, over een langere periode. En het differentiequotiënt gaat over de snelheid in een bepaald punt. En doordat je je interval zo klein neemt dat die twee punten als het ware tegen elkaar aan liggen, heb je dus een gemiddelde verandering die gelijk is aan het aan de snelheid. In dit geval zou je kunnen zeggen is het differentiequotiënt gelijk aan de richtingscoëfficiënt van de raaklijn in A. Dus als je een raaklijntje langs die grafiek tekent en daar het differentiequotiënt van neemt, dan is dat dus de richtingscoëfficiënt van die raaklijn. Nou, spreek je over een tijd-afstandsgrafiek, kilometers tegenover bijvoorbeeld uren. Dan is het differentiequotiënt de snelheid, namelijk kilometers per uur. Aantal regels die je moet kennen voor differentiëren. Als we de functie hebben ax tot de macht n, en straks geef ik wat voorbeelden, dan rolt het n'tje naar voren keer ax tot de macht en dan wordt de macht eentje minder, namelijk n min 1. Een iets uitgebreidere versie. Als ik tussen haakjes ax plus b tot de macht n doe en ik vermenigvuldig het met een bepaald getal, dan wordt de f accent n, die rolt weer naar voren, keer, en je neemt weer alles over, c keer ax plus b tot de macht n min 1. En let op, dan moet je nog de kettingregel toepassen. Die kettingregel die zegt je moet vermenigvuldigen met de afgeleide van wat er tussen haakjes staat. Dus ax plus b en daar de afgeleide van is a. Voorbeeld van de eerste, 5x tot de macht 3,1. Dan rolt dus de 3,1 naar voren en die doe je keer 5x tot de macht eentje minder 2,1. Dus 3,1 min 1. Dus je krijgt 15,5x tot de macht 2,1. Dit voorbeeld, 4 keer en daartussen haakjes 2x plus 5 tot de macht 3. Dan rolt de 3 naar voren, keer 4. 1 neem ik alles over, 2x plus 5 tot de macht 2, hè, 3 min 1,
keer de ketting. En de ketting is de afgeleide van 2x plus 5, dus keer 2. Nou, 3 keer 4 keer 2 is 24. Tussen haakjes 2x plus 5 kwadraat. Deze laatste regel, die we net gezien hebben, kun je ook gebruiken voor wortelfuncties en gebroken functies. Hiervoor maak je gebruik van de exponentenregels die je hier ziet. Die ik nu niet allemaal ga toelichten, maar hopelijk ken je die. Dus de eerste die je ziet is, als je twee grondtallen hebt met een verschillende exponent, dan moet het grondtal wel hetzelfde zijn. Dan komt daar dus het grondtal uit, maar dan moet je de exponenten optellen. Dus a tot de macht 3 keer a tot de macht 5 wordt dan a tot de macht 3 plus 5. Nou, enzovoort. Je kent al die regels. Als je ze niet kent, zet hem maar even stop. Dan kun je ze even goed op je laten inwerken, deze video. Maar ik ga er even een voorbeeld mee geven op deze dia. Ik heb het voorbeeld genomen de wortel van 2x plus 3. Nou, volgens de rekenregels, en dan pak ik rekenregel 7, dan kan ik die wortel schrijven als 2x plus 3 tot de macht 1/2. Het is de tweede machtswortel namelijk, dus wordt tot de macht 1 gedeeld door 2. En volgens de regels rolt die half naar voren. We differentiëren keer 2x plus 3 tot de macht min 1/2, een half min 1. Keer de ketting, en de ketting is weer de afgeleide van 2x plus 3, dus keer 2. Nou, 2 keer 1/2 is 1. 2x plus 3 tot de macht min 1/2 neem je over. En als je hem nog even terug zou schrijven, dan krijg je dus weer 1 gedeeld door 2x plus 3 tot de macht 1/2. Dat is in feite regel 6. Dus a tot de macht min p wordt 1 gedeeld door a tot de macht p. En ik heb hem gecombineerd met 7. Want dan kan ik die wortel weer terugschrijven zoals ik hem ook heen geschreven heb. Een iets ingewikkelder voorbeeld, ook met een wortel. Nou, dan ga je eerst het eerste stukje differentiëren. 3x wordt gewoon 3, zometeen. En ik heb even de wortel weer geschreven met een halfje erboven. Dus 3x wordt 3. En verder volgens de regels gaat die half naar voren. Dus 5 keer 1/2 of 1/2 keer 5, net wat je op wil schrijven. Tussen haakjes neem je over 1,2x kwadraat plus 5,3x plus 7. Tot de macht min 1/2, 1/2 min 1. En de ketting is dan de afgeleide van het tussenstukje, dus 2 keer 1,2 wordt 2,4x plus 5,3. Een hele mond vol. Schrijf het even terug. Combineren van regels, dus min 1/2 in de exponent wordt dus 1 gedeeld door dat hele stukje tussen haakjes tot de macht plus 1/2, dat is regel 6. En vervolgens heb ik die wortel erin geschreven met regel 7. En ik heb verder die 5 keer 1/2 heb ik opgeschreven als 5 tweede. Dus er komt de 5 bovenin te staan en de 2 onderin. Nou, je kunt nog even wat haakjes wegwerken bovenin. En dan krijg je dus 5 keer 2,4 is 12x. En 5 keer 5,3 is 26,5. En de rest neem je over zoals hier staat. Je zou nog kunnen zeggen, ik moet die halfjes nog uit de teller wegwerken. Want een half... Gewoon een breuk in een breuk vinden wij niet zo mooi. We hebben liefst hele getallen. Dus als je dan de boven- en de onderkant van de breuk allebei keer 2 doet, dan ben je de 26,5 kwijt en heb je gewoon het hele getal 53 staan. Maar goed, onder de wortel staan ook komma getallen, dus het is niet per se nodig in dit geval. Dan gaan we naar het volgende voorbeeld. Nu even met een breuk. 1 gedeeld door 3x kwadraat min 4. Nou, volgens de rekenregels die we net al zagen en die we ook al gebruikt hebben, gebruik ik hier rekenregel 6 door 3x kwadraat min 4 tot de macht 1, want dat staat er eigenlijk, naar boven te halen met een minnetje. Dus dan krijg je 3x kwadraat min 4 tot de macht min 1. Differentiëren, min 1 rolt naar voren, 3x kwadraat min 4 tot de macht min 2 krijg je dan nu. Min 1 min 1, keer de ketting, en de ketting is weer de afgeleide van 3x kwadraat min 4, dus 6x. Dus je krijgt min 1 keer 6x is min 6x keer 1 gedeeld door 3x kwadraat min 4. Dat is weer regel 6. Nou, schuif ze nog even in elkaar, ik heb min 6x gedeeld door 3x kwadraat min 4.
Ander voorbeeld met een wortel en een breuk gecombineerd. 4 gedeeld door de wortel van 2x min 7 tot de macht 3. De wortel kun je schrijven met een half in de macht. En de 3 wordt er buiten geschreven. Nu krijg je rekenregel 3. Dus dan moet je een half keer 3 doen. Dan krijg je anderhalf. Rekenregel 6 zegt, zet er een minnetje voor en haal hem naar boven toe. En nu ga je differentiëren. 4 keer min anderhalf. 2x min 7 tot de macht min 2,5. Hè, min anderhalf min 1. En de ketting van 2x min 7 is 2. 4 keer min anderhalf keer 2 is min 12. 2x min 7 tot de macht min 2,5. Die kan weer met regel 6 naar beneden. En dan krijg je dus tot de macht plus 2,5. En die zou je nog kunnen splitsen in 2x min 7 in het kwadraat. Keer 2x min 7 tot de macht een half. En dan maak je weer een wortel van. Dus hier heb ik regel 1 omgekeerd. Gecombineerd met regel 7. Een andere vorm van een breukenfunctie zie je hier. De functie f x tot de derde plus x wortel x. Gedeeld door de derde machtswortel van x kwadraat. Allereerst ga je hem herschrijven. Zodat je alleen maar exponenten hebt. En de wortels weg hebt. Dus x keer wortel x maak je van x tot de macht 1 keer x tot de macht een half. Dat is samen x tot de macht anderhalf. En onderin krijg je x tot de macht 2 derde. Dat zijn dus gewoon de rekenregels van machten. Vervolgens splits je hem. Dan krijg je x tot de derde gedeeld door x tot de macht 2 derde. Moet je dus min doen. Dus krijg je x tot de macht 2 1 derde. Plus x tot de macht anderhalf. Gedeelde x tot de macht 2 derde, dat is dus anderhalf min 2 derde. Dat is 1 3 zesde min 4 zesde. Is dus x tot de macht 5 zesde. Dus als je dat differentieert, 2 1 derde rolt naar voren. X tot de macht 1 1 derde plus 5 zesde keer x tot de macht min 1 zesde. Ja, dus eentje minder, 5 zesde min 1. En als je nog iets herschrijft en de wortel weer terugzet, dan wordt er dus x keer de derde machtswortel van x. He, dus x tot de macht 1 keer x tot de macht 1 derde. Nou, die 1 derde kun je schrijven als de derde machtswortel. En je krijgt 5 zesde keer 1 gedeeld door x tot de macht 1 zesde. En heb ik meteen twee stappen samengenomen. X tot de macht 1 zesde kun je schrijven als de zesde machtswortel van x. De betekenis van differentiëren. Wanneer je differentieert, breek je de afgeleide in een bepaald punt. Je berekent de helling in dat punt. Je berekent de snelheid waarmee y verandert bij deze waarde. Of je berekent de richtingscoëfficiënt van de raaklijn in dat punt. Dus als je differentieert, ben je bezig met een helling, de snelheid, richtingscoëfficiënt. Dat is even de boodschap. Hoe gaan we nou te werk? Nou, stel dat er gevraagd wordt om een raaklijn op te stellen van deze functie. Dus een parabool min een half x kwadraat min 4x plus 1. En ik wil de raaklijn in het punt A met x A is min 1. Ik heb hem hier getekend. Het gaat om die rode lijn. En daar wil ik dus een formule van geven. Nou, je weet dat een formule van een raaklijn altijd gegeven wordt met y is ax plus b. Dat gaan we je ook laten zien. Wat ik in ieder geval nodig heb is de afgeleide f-accent. Want die hebben we natuurlijk niet voor niets geleerd. En de afgeleide is hier 2 keer min een half wordt min 1 x min 4. En dan gaan we dit rijtje invullen. Ik zeg vaak, schrijf dit gewoon even op. Y is ax plus b. X is y is a is. En dat is een vast schema. X is bekend in dit geval min 1. Nou, y kan ik vinden door min 1 in te vullen in mijn functie. En a vind ik door min 1 in te vullen in de accentfunctie, in mijn afgeleide. Dus vandaar dat ik die f-accent net eerst moest uitrekenen. Nou, vul maar in. Y is ax plus b. X is min 1. Y is min 1 ingevuld in de f. Dus komt er 4,5 uit, zoals je ziet. En a is dan min 1 ingevuld in de afgeleide. En er komt min 3 uit. Min 1. Plus 1, min 4 is min 3. Nou, vul het maar in je vergelijking bovenaan. Dus op de plek van de y komt 4,5 te staan. Op de plek van de a komt min 3 te staan. Op de plek van de x min 1. Dus je krijgt 4,5 is min 3 keer min 1 plus b.
Dus 3 plus b is 4,5, dus b is 1,5. Dat betekent dat je lijn L de formule krijgt, I is min 3x plus 1,5. Stel nu dat ik er nog een lijn bij teken in punt B, die loodrecht staat op de lijn A. En de vraag is, bepaal de coördinaten van punt B, waar K de grafiek van F raakt. Dus de coördinaten. Nou, wat je dan eerst even moet weten, is dat de richtingscoëfficiënt van de lijn L en de richtingscoëfficiënt van de lijn K, als je die vermenigvuldigt, min 1 moet opleveren. Dat is kenmerk van loodrecht zijn. De richtingscoëfficiënt van de ene lijn keer de richtingscoëfficiënt van de andere lijn moet min 1 opleveren. Nou, lijn L, hebben we net gezien, was min 3x plus 1,5. Dus dat betekent dat ik die min 3 kan invullen op de plek van RC L, dus de richtingscoëfficiënt van L. Dus dan krijg je de richtingscoëfficiënt van K keer min 3 is min 1. Dus de richtingscoëfficiënt van K is 1/3. Dat betekent dus ook dat de accentfunctie 1/3 is. Dus f-accent is 1/3. Want we hebben net gezien, als we een punt invullen in de afgeleide functie, dan is dat onder andere de richtingscoëfficiënt van de raaklijn. Dus wat ik kan doen is mijn afgeleide functie gelijkstellen aan 1/3. Nou, de afgeleide functie was min x min 4. Stel die gelijk aan 1/3 en los maar op, dan zie je x is min 4 1/3. Dus de x-waarde van punt B ligt bij min 4 1/3. Vul die x-waarde in de functie en dan krijg je de y. Dus dan is dat 8,94. Dus op 2 decimalen afgerond krijg je min 4,33 en 8,94. Extreme waarde. Bij het berekenen van extreme waarden, heb je het over het maximum of het minimum van een grafiek, heb je meestal de afgeleide functie nodig. Let op de vraagstelling, want daar ligt het namelijk aan. Als er staat bereken het maximum van de functie f, dus bereken zonder toevoeging, dan mag je de grafische rekenmachine gebruiken met optie maximum. Maar staat er bereken met behulp van de afgeleide of bereken met behulp van differentiëren. Dus als dat er speciaal bij staat, met behulp van de afgeleide of differentiëren, dan moet je altijd de afgeleide functie maken en die ook gebruiken. Ik kom het op examens nog wel eens tegen, dat er een afgeleide functie gemaakt wordt, keurig, en vervolgens wordt gewoon optie maximum gedaan met de rekenmachine. Dat is niet de bedoeling. En dan moet je hem echt ook gebruiken door hem gelijk te stellen aan 0. Maak ook altijd een schets. Soms staat hij op het examen gegeven, dan hoeft het natuurlijk niet. Maar als hij er niet staat, neem hem even over van je rekenmachine, want die heb je nodig voor de conclusie. En daar krijg je ook punten voor. Bij optimaliseringsproblemen gaat het erom dat je een maximum of een minimum vindt. Bijvoorbeeld de minimale afstand tussen twee grafieken. Of de maximale oppervlakte van een driehoek onder de grafiek. Van beide geef ik een voorbeeld. Allereerst de minimale afstand. Als we deze functies hebben, de functie f 0,3x² plus 3. En gx is x plus 1,5. En dat is dus een parabool en een rechte lijn. En de lijn x is p snijdt f in a en g in b. Dan is de vraag, bereken de minimale afstand l tussen a en b. En voor welke p geldt dat die afstand minimaal is? Hier een plaatje, dus de functie f en de functie g. En de lijn x is p, een verticale lijn die dus in a en b de beide grafieken snijdt. L is dus de afstand tussen a en b. En de vraag is, wanneer is die afstand minimaal? Uitwerking. Eerst vul je p in beide, dus je krijgt fp min gp. Dus ingevuld in f en ingevuld in g. En die haal je van elkaar af. Dus je krijgt 0,3p kwadraat plus 3 min tussen haakjes p plus 1,5. Nou, haakjes wegwerken geeft dit. Dus 0,3p kwadraat min p plus 1,5. L minimaal, dus je moet kijken wanneer is de afgeleide gelijk aan 0. Dus de afgeleide uitrekenen is 0,6p min 1.
He, dus 2 keer 0,3 p en dan wordt het 2 min 1, dus krijg je p tot de macht 1, min, en de afgeleide van p is gewoon 1. Nou, die moet je gelijk stellen aan 0. 1 aan de andere kant delen door 0,6 geeft 1 2 derde, dus dat is de minimale waarde. Of bij die waarde is de L dus minimaal. Dus als p 1 2 derde is. Wat is de L? Vul dan 1 2 derde in de vergelijking voor L. En dat geeft als antwoord 2 derde. Dus de afstand tussen A en B is 2 derde minimaal. Nu kijken we naar de maximale oppervlakte. Gegeven deze functie, min x² plus 3x plus 10. Driehoek PQR wordt getekend met P als snijpunt van F met de x-as. Q is variabel, met Q ligt op een afstand van P vanaf 0. En R vind je op de grafiek waarbij QR loodrecht staat op PQ. Hier zie je wat ik dus net voorgelezen heb. Bereken de P waarbij de oppervlakte A maximaal is en bereken de maximale oppervlakte van de driehoek. Nou, dan moet je eerst snijpunt met de x-as weten. Snijpunt P, dus je stelt de vergelijking gelijk aan 0. Alles keer min 1, dus x² min 3x min 10 is 0. Haakjes zetten, x plus 2 keer x min 5, dus x is min 2 of x is 5. Kijk in je plaatje, p is dus bij min 2, dus dan weet je ook dat pq p plus 2 is. Hè? Want q lag p vanaf 0 en vanaf 0 naar p is 2, dus je hebt p plus 2. En qr... die vind je dus door p in te vullen in de vergelijking. Dus je hebt min p kwadraat plus 3p plus 10. De oppervlakte is een half keer pq keer qr. pq weet je, dat is p plus 2. qr is min p kwadraat plus 3p plus 10. Dus alles ingevuld en uitgerekend geeft min een half p tot de derde plus een half p kwadraat plus 8p plus 10. Dus je begint bij de oppervlakte van een driehoek. Gewoon uitschrijven half keer basis keer hoogte. PQ keer QR. Zorg even dat je PQ uitdrukt in P, dat je QR uitdrukt in P en vul dan vervolgens alles in en reken hem uit. Nu moet je A-accent hebben, dus 3 rol naar voren, keer min een halve, min anderhalf, P kwadraat, plus 2 keer een half is 1P, plus 8. Die stel je gelijk aan 0. Moet met de ABC-formule, heb ik niet helemaal uitgeschreven, kun je zelf doen, weet je langzamerhand hoe dat werkt. Dan kom ik op p is 2 2 derde en p is min 2. Nou, p is min 2 hoort bij het punt p. Dus de q-waarde, of de waarde voor p bij q moet ik zeggen, is dan dus 2 2 derde. Dus de oppervlakte is maximaal bij p is 2 2 derde. En hoeveel is die? Dat betekent dat je 2 2 derde invult in a. En dat geeft dan 25,41. Hartelijk dank voor het kijken. Succes met je toets als het zover is en ik hoop dat dit ook helpend mag zijn voor je toets. Succes!